We zullen het over een van een grootste landelijke projecten hier in Noord-East-Friesland. Over het ons zeggen, want dat weer van de week in het nieuws. Onschouwd is hand verder, maar goeiemiddag. Goeiemiddag. Ja, het weer even in het nieuws, want je als dwarpen en boeren toch een oproep. Waarom? Ja, klopt. Nou, hoor te zeggen, dat speelt het al heel lang. Nou, het is een al hier en ja, er moet dus een knoop gehakt worden. Want wij vinden het wel heel belangrijk voor de regio dat zij iets en dat we dat bij krijgen als dwarpen. Nou is het project natuurlijk net meer saai als in de eerste vorm. Er zijn wat aanpassingen. Van, je wordt er echt dat het nou teruggeeft en die aanpassingen, ja, lukt dat nou net minder mensen? Nou, ja, aanpassingen, ze zijn nog steeds wel bezig om, het bestaat uit fases. Maar het eerste idee is om de terugdraak. En ik denk dat dat wel heel uniek is in Nederland en dat het een goede impuls houdt aan de regio. Wat voor impuls kan Hovert onder oren het warp mee aan? Nou, en we hadden met een krimpregio te maken, misschien de laatste tijd wel net meer zo. Ik weet nog in het begin van Hovert te Zee, nou, er staan wel een 85 huizen te keer of te hier. Nou, dan Hovert aan zee dat begon en nou, het was een beetje in no time dat de meesten daar dachten van, nou, dit is een mooie, je kan een mooie slag slaan en de levendigheid erin houden en nou, de hoeden die ben verkocht en de hierwenten die ben bezet. Dus het blijkt wel dat de meesten er zin aan dat er wat gebeurt. Ja, de meesten die hadden zin aan wat gebeurt. Het project kost het heel wat. Ja. Die zinten, die ken ik onoren dingen uit jongen worden. Dat zijn misschien belangrijke dingen van de regio. Ja, nou, belangrijke dingen, dat weet ik net. Dat is eigenlijk voor de toekomst. En ik vind eigenlijk dat wij de jeugd die hier opgroeit, ik vind dat die echt de kans gaan maken om daar werken te blijven. En dat die daar ook wijnen mee in de regio. Want stel je voor, we krijgen aan weer de krimp. Ja, dan is jeugd misschien wel voor. En dan wordt het platteland, bij de Zeeland, ja, dat wordt een derde dorp. En het zou wel heel jammer worden. En ik denk dat dat een hele mooie impuls is om dat heel levendig te houden. Waarom leidt het nou dat het zo lang door maakt? Ja, ik denk dat er een hele hoop instanties hiermee bezig zijn. En dat er echt knopen terughakken. Ja, dat wacht het wat op zich. Ik denk dat ze wat alle wachten zijn. Misschien wel net echt dwarren. Het is echt iets nice. En wat komt er achter wij? Maar ik denk, gewoon de schepper in en beberrie. Dus je zit in het college en deputeren en stedenleden van pak gewoon en gooi de schepper gewoon in en jouw het wetter de romte. Ja. Ik vind echt dat deze regio, dat had ik nodig om iets nice en wat met meesten loeken. En dan moet uiteindelijk het met levendig worden, er met centen binnenkomen en dan kunnen we een heel einde toekomst in zien. En even alle dwarpen in de regio stip je dus deze oproep. Hoe ben je er komen om dit te doen? Hij hem dan gezamenlijk een oorlog met de dwarpen alle keren of één keer per jaar? Nou, in het begin we hadden van Hovert ter Zee en maar door hem rijden en toen kwam Hovert ter Zee zelf bij de dwarsbelang langs en die wonen ons rek in beloeken. In Raad hebben we de Rader veert en die sluit weer aan op Hovert ter veert. Zo zijn wij er ook weer aardig dichtbij belutsen. Maar het is gewoon heel belangrijk dat alle dwarpen hier in mei gaan. Hovert ter Zee zei het zelf weg. Het is net alleen voor Hovert zelf, maar het is voor de hele regio. En ik denk echt voor Dokkum. Ik denk als de uit die crème wij blijven is, dat zou ook een gigantische impuls zijn voor de winkels van Dokkum. Ja, want de oproep is net alleen onder de provincie, maar ook onder de van Noord-East-Friesland. Ja, on alles wel. Dus ik hoop dat ze zo gauw mogelijk ermee instemmen en dat los kennen. En wanneer verwacht je dan dat ze wel los gingen kennen? Wat is het liefst? Nou, ik had al volle jaar verwachten. Maar de meesten van Hovert ter Zee die zeggen zelf weg van dit is wel een beetje het bepalende hier. We moeten de trosslag gaan, want ze zijn nu alweer bezig. Ja, en hoe lang we staan het terug en met onderzoeken. Maar als een keer een punt komen, dan sta je van en nou gaan we los. Ja, ik denk dat dit hier het punt is dat we dat doen hebben. Ja, want hoe langer je wacht, hoe duurder het wordt
qua onlezen. Ja, misschien joder en misschien meer twijfels. En de scherpte gaat direct met al. Als hij zo lang trommodders. Ja, het rekt heel iets meer op de achtergrond. En dankzij hem oproep wordt het weer in de belangstelling gegooid. Dank u wel, Han Verma, voor het Sint-Wurgen van de Dwarpen. Maar ook de boeren hadden de oproep dingen onder de politiek. En alle belanghebbenden van Gooide Skeppe Groningen. Stiepje, hou het ons zee. Dank u wel. Dank u wel.